Poeh, wat warm zeg. Even wat drinken uit de kraan hoor. Ah, lekker. Maar wacht eens even. Waar komt dit water eigenlijk vandaan? Hallo, wie maakt het daar beneden? Dat water komt uit de grond. Daarna gaat het door een grote machine die het water zuivert. Hoe dat gebeurt, ga ik niet allemaal uitleggen hoor. Maar daardoor komt er bij mij dus schoon water uit de kraan. Maar hoe komt het water eigenlijk in de grond? Kom maar mee, dan laat ik het zien. Als er regen valt, stroomt dat allemaal naar beneden, naar de zee. Zeewater is zout, dat kun je niet drinken. Blech. Door de zon verdampt het zeewater weer en wordt het zoet. Alle druppels gaan omhoog en komen samen tot een wolk. En die wolk gooit alles er weer uit, boven mijn huis. Woehoe! Het regenwater gaat weer in de grond en de waterkringloop is rond. Hé, dat rijmt! Maar weet je, het wordt steeds warmer in de zomer. Het water verdampt dan sneller en daardoor is er minder water in de bodem. Terwijl ik juist meer water wil drinken door die hitte. En de plantjes willen ook meer water. En mijn hond ook. Dus hoe kan ik nou zuinig omgaan met mijn water? Oh ja, die kraan dicht. En ik douche nog maar 4 minuten per dag. Kun jij dat ook?